Lieve Laura, ik beloof te onthouden dat niemand van ons perfect is, maar blijf mezelf eraan herinneren dat we perfect zijn voor elkaar. Ik beloof dat ik er al zal zijn om tranen van verdriet weg te vegen, tranen van vreugde op te wekken en om te roepen naar iedereen die wil luisteren hoeveel ik van je hou. Ik beloof je lief te hebben en voor je te zorgen. En ik zal op alle mogelijke manieren proberen je liefde waardig te zijn. Ik zal altijd eerlijk tegen je zijn, vriendelijk, geduldig en vergevingsgezind. Ik wil je man zijn en ik beloof je trouw te blijven. In goede en kwade dagen, in armoede en rijkdom, in ziekte en gezondheid. Ik wil je lief hebben en waarderen al de dagen van mijn leven. Lieve schat, wie had dat gedacht? Dat die onverwachte ontmoeting in de zomer van 2015 ons zou leiden tot het eindste moment. Jij en ik natuurlijk. Want hoewel we nog heel jong en toch wel wat onbezonnen waren, hadden wij al vrij snel een plan. Huisje, tuintje, boompje en een kindje. Liefst in die volgorde en toch maar eerst carrière maken om dat allemaal te kunnen bekostigen. In het huwelijksbootje stappen met de persoon die mijn hart veroverde en blijft veroveren iedere dag opnieuw. Wat een droom is dit voor mij vandaag. En wat ben ik blij dat je het toch maar gewaagd hebt om mij de scooter te laten besturen die ene zonnige dag in Middelkerken. Lieve schat, ik sta hier vandaag om jou een eeuwigdurende belofte te doen die ik graag nu voor jou uitspreek. Ik beloof als jouw vrouw die ene persoon te zijn waarmee je alles kunt delen, die je zo goed mogelijk begrijpt en waar je altijd op kan terugvallen in goede en slechte dagen, ziekte en gezondheid, in rijkdom en in armoede. Wat de tijd ons ook brengt, ik zal voor je klaarstaan, je liefhebben en waarderen. Ik beloof van ons huis voor jou een plek te maken waar je kan thuiskomen en omringd zal zijn met de grootste liefde. Ik beloof de grootste plek in mijn hart voor jou en onze kindjes te bewaren. Mogen die van ons, zoals jij ze waarschijnlijk zult noemen, even liefdevol, enthousiast, grappig, volhardend en zorgzaam zijn als zijn toekomstige papa. Dat beloof ik jou.